2019 hebben ze gevraagd of ik deze kroeg overnemen wil, omdat er eigenlijk wat deerblijft weer. En aangezien ik een prottegek, gek te hebben van darten, heb ik zoiets van, hier kan ik mijn droom uitkomen laten, terug hier meestal te darten laten. En zo ben ik in een kroeg begonnen. En dan begin je in een kroeg, hartstikke mooi. En dan komt corona. De eerste corona's is maar, die konden redelijk handelen. Ja, en dan moet je wet dicht. Of eerst al kwartier iepen, dat is al net haalbaar. Dus dat best mooi een idee kwam. Wat had je bedacht? Ik denk, ik begin een kriestwinkel. In een kroeg. Hier hebben we de kriesboom, daaronder cadeautjes voor de band voor €1. Maar hele grote kriesbal, een unieke. Nou, wat hebben we hier nog meer? Genoompjes, helemaal in, hè? Dat is nij dit hier. Huiskus van metaal, maar we zien een lachje erin. Hoe rint het tot nota? Gezellig, er mag wat meer druk in komen, want ja, je wil natuurlijk alle verste lessen eruit waar je heel kennen. Maar ja, het is ook nog geen crisis, dus ja, bij jou worden de meesten nog even tijd. Voor elk wat wilt is hier eigenlijk, zo gek is het net, bedenken of het eten wil. Wie het voor ik schakel, ja? Want gewoon was je eerst achter de bar. Ja, het is heel erg schakelen, maar nu heb ik toch weer de contact met de mensen. En dat miste ik heel erg, want ja, alleen dat thuis zitten is ik niet hoor. Dus ik denk, ja, ik moet op alle manieren wat bedenken. Dus ik denk van, nou, ik heb wat batters goed voor de band. Voor de minions, voor de famkes, je moet er wat bedenken. Ik ben zelf een heel erg kriestmens en het liefst zou ik in augustus de B-model zetten, maar dat mij van mijn man net. Dus ja, toen ik zoiets van, wat thuis net mij, kan ik nou wat aan. En wordt het nog wat leuke kriestdingst? Ja, zeker. Ik ben helemaal into de kriest en ja, dit kan alleen maar geweldiger worden. Dus protocol Koen en rollades komt helemaal goed.